gezonde koekjes maken. We gaan heel veel maken. Boter, ei, dadels, havermout, kruidnagel, gemalen, koriander, kaneel en zout. Eerst handen blazen. Eerst de boter. Oeh. Nou, dadels. Oh, nog heel wat. Ha, wow. Ik heb hem met oranje. En dit is goed. En nu de havermout aanwegen. Nou gaat die. De kruiden. Nog eens een keertje mixen. Ja, dat is wel goed. Nou, zet. Ja. Ik maak een hele grootste. Kijk, dit is voor mij. Met een novia. Met deze hand zo. Koekjes zijn klaar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 16. Zijn er allemaal.